Goedemiddag allemaal, mijn naam is Gamal Heunen. Ik ben een optometrist en ik ga het vandaag met jullie hebben over slimme oog- en breinoplossingen. Waar we voor mevrouw Martijn mooi kijken naar de natuur om oplossingen te zoeken. Zo heb ik een andere kijk op problemen willen geven. Ik heb zelf een probleem aan mijn knieën en aan mijn nek gehad. En via een orthomanuele arts inzicht gekregen dat ik bij iedere behandeling mijn hoofd scheef hield. Ik zeg, zet mijn hoofd eens recht. Dus ze zet mijn hoofd recht. Ik zeg, dat kijkt niet lekker. En als achtergrond als optometrist wist ik precies waar ik het moest gaan zoeken. Dus zoals jullie ook op de foto zien, ben ik niet moeders mooiste. Ik heb een klein probleempje, dat ik een hoogteverschil heb tussen mijn ogen. En als gevolg daarvan hou ik dus mijn hoofd scheef. Waar de traditionele reguliere zorg zich richt op 1 oog of op 2 ogen, hebben wij ons willen richten op het volledige systeem. Dus we kijken niet alleen naar het centrale zicht wat we gebruiken om iemand aan te kijken, maar we richten ons ook op al het zijzicht wat we hebben, om wat we gebruiken voor ons balans, voor ons evenwicht, wat we gebruiken bij lezen, leren. Onlangs hebben we een programma gedraaid met Topsport Limburg, wat ook zojuist een filmpje was. Geert heeft het programma gedaan om business en sport te combineren. En vanuit dat stukje heb ik een klein filmpje om jullie te laten zien wat wij doen. Hebben jullie een indruk? 2, 9, 9, 3, 4, 2, 3. Het ziet er misschien wat raar uit, maar dit is de training van een topsporter. Een mountainbiker, Roel van der Stegen. Het is cognitief trainen, oftewel het trainen van hersenpan. Ja, ik denk dat ik hier heel veel aan heb. En ik voel wel dat ik hier sneller van ga fietsen. Dan kom ik met jou te boven met de techniek. En ik merk dat ik er goed van ga rijden. Hij is een mountainbiker, wat heeft hij hier nou aan? Die moet er gewoon hard kunnen fietsen. Dat klopt. Alleen doordat hij een brein heeft wat beter samenwerkt, is zijn reactievermogen 25 tot 30% sneller. Dus in zijn fietsen heeft hij meer overzicht over het parcours en in de downhill heeft hij veel betere reactiesnelheid. En toch zijn dit soort trainingsmethodes vergaan met een ondergeschoven kindje in de topsport. De mountainbikers zijn in geleid terechtgekomen door de bondscoach Tim Heemskerk. Dat zijn ook mogelijkheden voor mountainbiken. Snelle dynamische sportafdalingen, veel techniek. Dan denk ik van ja goed, dat is nog iets wat ik wel graag zou toevoegen in een programma. En vlak bij huis hebben we die mogelijkheden, dus echt uniek. 8, 1, 4. Wat merk je hiervan als je op een mountainbike zit? Ja, met afdalen, je ziet veel meer de wortels en stenen. Dat zie je veel sneller. En dan maak je minder fouten, val je niet. En dat is weer een voordeel. Hoe doet hij het? Ja, voor Roel hebben wij het Nederlands kampioen mountainbiken. En die hebben ervoor gezorgd dat hij sneller reageert en een beter overzicht heeft op het veld. Dus hij kan sneller droge plekken zien waar hij moet fietsen. En beter downhillen. Wat wij primair doen, ik ga één slide door. Ons primaire doel is zorgen dat de samenwerking tussen onze hersenen verbetert. En daar gebruiken we de ogen voor, dat benaderen we via de ogen. Dat bereiken we door een goed oogonderzoek te doen. Wat is het effect van de ogen op de balans? Hoe kunnen we onze oogspieren inzetten? Hoe snel verwerken wij? Hoe snel kunnen wij kijken? En hoe werken die hersenhelften samen? Dit lossen we op met een bril, een aangepaste bril. Dit kunnen we oplossen met een training, een combinatie van deze 2 producten. Of een nieuwe vinding die we met z'n allen gaan doen, of een van jullie in de zaal. Wij staan open om complementair met partners juist te zoeken naar nog betere oplossingen. Doordat we dit doen, levert het ons op tot we een veel betere lichaamsbalans krijgen. We krijgen een veel betere focus, snelle reactiesnelheid, betere concentratie, betere prikkelverwerking en hersenhelften die beter samenwerken. Doordat ik daardoor minder energie verlies, hou ik dus meer energie over. Wat je terugziet in concentratie. Waar zit onze waarde? Onze waarde zit bij iedereen die ogen heeft. Dat is natuurlijk wel heel breed, maar een paar voorbeelden te noemen. Topsporters, beter reageren, beter concentreren. Het arbeidersleven, de werkers, betere performance in de arbeid. Denk aan reïntegratie bij burn-out, ouderen langer aan het werk houden. Overheid, denk aan reddingsdiensten om beter overzicht te houden in stressvolle situaties, bijvoorbeeld politie. De gezondheidszorg, kijk eens anders naar nek- en rugklachten, kijk eens anders naar migraineproblemen. Veroudering, evenwicht, waarom een rollator, waarom niet. Ontwikkelingsstoornissen, lees- en leerproblemen, zoals dyslexie. Kijk eens anders naar die problematieken.
Waar hebben wij hulp bij nodig? Wij zijn op zoek naar kennispartners. Wij zijn op zoek naar rebellen in de zorg, rebellen in het onderwijs die eens willen schoppen tegen die reguliere wijzes. Om eens letterlijk inderdaad met een ander zicht, zoals mevrouw Martijn aangeeft, om eens gewoon eens anders naar die problematieken te kijken. En wij hebben het probleem en wij zoeken eigenlijk de ingang in de markten. Want we hebben wel een goede kennis en een goede vinding, maar we weten niet in de betreffende markten binnen te komen. Dus ik nodig jullie graag uit aan mijn tafel. Dankjewel.